de manifestatie voor het basisinkomen. Het basisinkomen. Het basisinkomen wordt veel genoemd voor dingen die niet eens een basisinkomen zijn. Dus ik ga u eerst even uitleggen wat een basisinkomen echt is. Een basisinkomen is een zak geld dat je iedere maand krijgt als individu hoog genoeg is om van te leven. Je voedsel, water, onderdak van kapitalen. Zonder voorwaarden. Echt zonder voorwaarden. Ik krijg heel veel berichtjes van mensen die zich ongerust maken dat de overheid het basisinkomen gaat invoeren als chantagemiddel. Dan is het geen basisinkomen. Voor een basisinkomen hoef je niks te doen, het is een recht. Het kan dus ook niet afgepakt worden, want dan is het een privilege. We hebben vandaag sprekers vanuit alle hoeken en gaten van onze samenleving. En ik wil heel graag de eerste spreekster aankondigen, Patricia Claus. Meisje als moeder, maar ook gewoon mens. En Patricia, kom maar op. Dank je. Hey mensen, hier sta ik dan. Als bijstandsmoeder. Een raar woord vind ik dat. Ik ben gewoon een moeder. En ik werk ook gewoon. Toevallig niet betaald en daarom een klein beetje bijstand. Maar is betaalde arbeid dan het enige wat echt telt? Best gek in een participatiesamenleving. Volgens mij is de mens net als mieren gemaakt om te werken. Ik ook. Na mijn scheiding in 2015 ging ik aan de slag als gastouder. Geen vetpot. Wel een boterham. In 2017, door flinke inkomstenverlies, een noodzakelijke verhuizing, dubbele woonlasten en de spaarpot was leeg. Ik vroeg toen om 400 euro bijzondere bijstand om geen achterstanden te krijgen. Drie ambtenaren hebben alles lopen uitpluizen. Al ZZP'er helaas te weinig rechten. Gevolg: achterstanden. Om uiteindelijk met behulp van dezelfde gemeente er weer uit te komen. Goedkoop werd dus duurkoop. Maar door dit gedoe ben ik mij gaan inzetten voor stille armen. Vaak harde werkers en voor mensen die door de bomen het bos niet meer zien. Ik pakte een studie bestuurskunde op als springplank. En met heel veel strijd sinds 2019 een klein beetje bijstand. Maar als bijstandsmoeder ben ik volgens Mark Rutte en vele anderen een profiteur. Een consulent vertelde mij dat ik misbruik maak van mijn kinderen door zorgrecht aan te vragen. Maar hoezo? Eén kind, drie dagen in de opvang, kost al 1170 euro aan toeslagen. Maar voor 350 euro, als ik het zelf regel, ben ik een profiteur. Nog los van zijn vrijwillige activiteiten. Dus de heer Rutte en anderen zien het dus verkeerd. De participatiewet is ook ijskoud. Ik moest toestemming vragen voor mijn vrijwilligerswerk. Controle of het niet op geldgewaardeerde arbeid is. Mijn bankafschriften worden gecontroleerd. Een tikkie voor boodschappen voor een ander is zo gevonden. Ik mag bewijzen dat het geen inkomst is. Ik liep stage en ik maakte opvangkosten. Voor een kleine tegemoetkoming moest ik eerst aantonen dat ik echt waar een studie volg. Nee joh, ik betaal voor een grap zoveel collegegeld. Krijg ik een gratificatie voor bijzondere inzet, moest er eerst met een jurist worden overlegd of ik het wel mocht houden. Een uitkering is alleen genoeg als je ook elk potje weet te vinden. Maar ik voel mij dan net een bedelaar, terwijl ik gewoon een klein beetje extra nodig heb om het zelf te kunnen regelen. En weer kosten van medewerkers die alles uitpluizen. Ik vind het zonde van het geld en zonde van mijn tijd. Het systeem van wantrouwen is zo ingewikkeld geworden dat het mensen letterlijk verknipt. Wij zien er nog uit als mensen,
maar zijn niet meer in staat om dat te doen waar we voor gemaakt zijn. Met een basisinkomen had ik na mijn scheiding tijd gehad voor een goede verwerking. Tijd gehad om te investeren in een tweede thuis. Tijd gehad om te bezinnen op mijn next step in life. Verder studeren of rust nemen om een goede baan te vinden. Vorige week kreeg ik dan eindelijk de felbegeerde baan. Na bijna 5 jaar van strijd en ellende. Wat had ik er graag in rust naartoe willen werken. Ik snak naar rust en ruimte om datgene te doen wat werkelijk telt in de samenleving. Dus mijn oproep vandaag is: geef ons als burger bestaanszekerheid. Geef ons vertrouwen. Geef ons ruimte om te groeien. Geef ons ruimte om de naasten te helpen. Geef ons ruimte om te ontdekken. Geef ons de rust en de ruimte om te participeren naar vermogen. En zie iedereen erbij voor vol aan. U zult versteld staan van wat we dan kunnen bereiken. Dank jullie wel. Dankjewel, Patricia. Er zijn duizenden van dit soort verhalen. Duizenden. De volgende spreker is Martin Schuurman. Waar ben je, Martin? Is Martin aanwezig? Nog goed? Nee, hè? Nog niet gezien. Dan wachten we er eventjes mee. Dan gaan we naar onze voorzitter van de Landelijke Studentenvakbond, Lieke Muns. Goedemiddag iedereen. 5 jaar geleden werd het levensstelsel ingevoerd. En dat betekende eigenlijk dat studenten... Dat zeg ik opeten? Oké. Nou, zo gaat het beter. 5 jaar geleden werd het levensstelsel in Nederland ingevoerd. En dat betekende dat studenten eigenlijk geen basisbeurs meer konden krijgen. En dat studeren niet meer werd gezien als een recht op onderwijs, maar als een investering in jezelf. Je moest je de schulden werken waar je een opleiding kon doen. Sinds die tijd is er veel veranderd, want we zien dat nu 1/4 van de studenten dreigt af te studeren met een studieschuld van meer dan 40.000 euro. Dat zijn bedragen waar vorige generaties zich niks meer konden voorstellen, maar dat nu aan de dagdagelijkse realiteit van de Nederlandse studenten zijn. Nu, wat heeft dit alles te maken met de basisinkomen? Wij hebben studenten gevraagd, wat willen jullie nou als alternatief zien voor het leenstelsel? De steun, politiek gezien, brokkelde af. 3 van de 4 partijen die er voorstander van waren in de Tweede Kamer hebben hun steun ingetrokken. Dus nu was het tijd met deze Tweede Kamerverkiezingen om een alternatief te formuleren. Wij zijn dan doorgegaan en hebben studenten gevraagd, wat willen jullie qua studiefinanciering? En studenten zeggen, we willen niet lui op de bank liggen. We willen niet werken. Voor ons is het vooral... Oh ja. Oké. Nou, ik ben altijd heel enthousiast, dus dan... Dan zal ik wat trager praten. Ja, is goed. Studenten die hebben eigenlijk gezegd, wij willen best werken, we willen ook bijdragen aan de samenleving, die studie, maar we moeten wel zonder schulden kunnen afstuderen. Dus het alternatief was een schuldenvrije basisbeurs. Een basisbeurs voor elke student die uit woont van 750 euro en een inwonende student die bij de ouders woont van 350 euro. Met dat geld, een kleine bijbaan, kun je zonder schulden studeren en kun je dus eigenlijk ook als student rondkomen zonder dat je daarna tot aan je pensioen de schulden moet terugbetalen. Dat is eigenlijk een basisinkomen voor studenten. En dat is waar wij de komende verkiezingen keihard door het hele land met onze campagne voor gaan strijden. Dankjewel, Lieke. De volgende spreker komt uit de cultuursector, als hij aanwezig is, want ik heb hem ook nog gezien, Evert de Vries. Ja, daar staat hij om het hoekje. Een applaus voor Evert. Cultureel ondernemer. Hallo allemaal. Je hebt al 2 vrij inspirerende verhalen gehoord uit 2 heel verschillende plekken in de samenleving. Jullie hebben al 2 heel inspirerende verhalen gehoord. Ik wil er graag een persoonlijk verhaal aan toevoegen vanuit een branche die mij heel erg nauw aan het hart gaat. Ik werk als uitgever, onder andere in de culturele sector. Ik heb afgelopen jaar dit boek
uitgegeven van Andrew Yang, jouw baan gaat verdwijnen en dit is de oplossing. Nou, die oplossing kennen jullie hier allemaal. Ik doe nog meer dingen in die culturele sector. Altijd gefocust op strategische doelen en financiële gezondheid van musea, festivals, events. Dus jullie kunnen voorstellen, het was een turbulent jaar. Ik wil een aantal cijfers met jullie uit die sector doornemen. Het BBP, totaal 4% van het BBP komt uit die culturele sector. In het totaal werken er ongeveer 350.000 mensen in die sector. Van die mensen is ongeveer 60-70% de ZZP'er of zelfstandige. En veelal is dat onvrijwillig. Van die groep weer, ruim tussen de 25-30% van die mensen heeft een tweede, derde of vierde baan buiten de culturele sector om rond te komen. Dit was de situatie voor corona. Een uiterst wankel kaartenhuis waarbij lange termijn creatief denken zeer lastig was, waarbij er nauwelijks mogelijkheden bestonden om buffers op te bouwen voor een zware periode. En ondertussen hebben we volgens mij met z'n allen ook bewezen wat er gebeurt als alle mogelijkheden voor vrije tijdsinvulling en vermaak wegvallen. Als concerten niet doorgaan, als bioscopen sluiten, als musea dichtgaan. De financiële impact van die cultuursector die mag duidelijk zijn, maar de waarde van de bloeiende cultuursector is meer dan dat. Minister van Engelshoven noemde het essentiële zuurstof voor de samenleving. En die cultuursector die is niet per se zielig. Die is niet zieliger dan andere sectoren, verre van dat. Wat de sector wel is, is een hele duidelijke spiegel voor wat er in heel veel sectoren gaat gebeuren en nu al gebeurt. Het laat zien dat het financiële stelsel aan vervanging is. En de cultuursector is wel vaak een voorloper van maatschappelijke debatten en ontwikkelingen. En dat is hier niet anders. Het wegvallen van financiële buffers, van lange termijn denken, veiligheid, dat loopt overal terug. De trend van loondienst naar flexwerkers en zzp'ers, dat zien we overal. En het aantal Nederlanders dat niet langer aan één baan voldoende heeft, is ook steeds vaker aan de orde van de dag. En ik zie dagelijks om me heen wat ik eigenlijk al heel lang wist en wat mensen in elke sector gaan zien als we niet nu ingrijpen. Ik heb op het moment 4 banen en ik wil heel graag voorstellen om daar een 5 aan toe te voegen, maar dan wil ik dat wel voor ons allemaal hier doen. 17 maart 2021 is de volgende verkiezing en die dag moeten wij gaan stemmen voor een ander systeem. Een systeem dat mensen vrij maakt om zelf te bepalen waar tijd en energie ingestoken wordt. Elk onderzoek naar de gevolgen van een basisinkomen laat zien. Het geeft mensen vrijheid, het geeft mensen middelen en ze gaan waarde creëren voor de samenleving. En vooral in de cultuur en de creatieve sector zullen de positieve gevolgen daarvan enorm zijn. We hebben nog 179 dagen voordat we hierover gaan stemmen. Maar eigenlijk hebben we nog veel korter, want de partijprogramma's die worden nu geschreven. En bij welke partijen je ook thuis voelt, zij zetten het niet op de agenda als wij dat niet eerst gaan doen. En dat doen we niet door alleen maar hier te zijn 1 keer per jaar, maar dat doen we door te mailen, door te bellen, door de politici lastig te vallen. En laten we dat gaan doen. Men zegt vaak dat het ideeën zijn die onze wereld gaan veranderen. Volgens mij is dat niet waar. Het zijn mensen die de wereld veranderen en heel specifiek, het zijn jullie die dat gaan doen. Een betere wereld is mogelijk en laten we daar met z'n allen voor gaan vechten. Dankjewel, Egbert. Ja, dus we hebben al iemand uit de bijstand gehad, we hebben iemand uit de cultuursector, we hebben, die hebben we nog meer gehad, studenten. En nu hebben we iemand uit de milieubeweging. Mark, een hartelijk welkom voor Robin HB alias Bruisje van Extinction Rebellion. Dan aan de overkant, echt waar? Hè? En nu? Goed, dan zal ik in ieder geval wel iets zeggen namens Martin Schuurman, namens de ZZP'ers. Want het is wel belangrijk. Een basisinkomen is de renaissance voor het midden- en kleinbedrijf. Met een basisinkomen kan jij ondernemen en dat zul je ook doen. Als je een basisinkomen hebt en je verdient daar een klein beetje, zeg 200-300 euro bij, dan mag je het houden. Dus het geeft jou een stabiele vloer van waaruit jij kan floreren. Jij kan zelf bepalen wat jij doet. Het geeft ook een andere kijk op werk.
Werk wordt vaak gedefinieerd als een betaalde baan, lees belasting betalen. Maar is het werk als je je eigen dak repareert? Of is het werk alleen maar als je iemand anders inhuurt die jouw dak repareert? Het basisinkomen zet al dat soort termen eventjes opnieuw op de kaart. Er is niemand die zijn hele leven op de bank gaat liggen en bier gaat drinken. En aan. Ik wou zeggen aan zijn zak gaan krabben, maar dat heb ik het toch gezegd. In maart volgend jaar zijn er verkiezingen. Voor het eerst in de geschiedenis zullen er meerdere partijen zijn die een basisinkomen in hun verkiezingsprogramma gaan opnemen. Of in ieder geval een stap daarnaartoe. Het wordt een rat race tussen de verschillende politieke partijen. Wie komt het dichtst bij het echte, onvoorwaardelijke basisinkomen wat hoog genoeg is om van te leven zonder enige voorwaarden? We hebben een aantal vertegenwoordigers van politieke partijen vandaag die dapper genoeg zijn om nu al, voordat de officiële partijprogramma's bekend zijn, op het podium te komen. En als eerste wil ik een hartelijk welkom heten aan de man die eigenlijk als eerste partij het basisinkomen echt heeft durven laten doorrekenen door het CPB. Het CPB zei eigenlijk aan het begin van dat rapport, ja, onze formule is niet geschikt om het uit te rekenen, maar we doen het toch. En ze mochten bijvoorbeeld niet meerekenen dat er tientallen procenten van ambtenaren naar beneden bezuinigd zou worden. Vervolgens gingen ze rekenen en toen was bleek het te duur, terwijl ze hun formule niet klopte. Norbert Klein, mag ik je op het podium uitnodigen? Dan sta je. Vrijzinnige partijen. Dankjewel Hilde. Dankjewel. Goedemiddag allemaal voor het basisinkomen. Vrijheid, freedom, zoals Andrew Yang dat zegt. Daar gaat het dan om een basisinkomen, om een onvoorwaardelijk basisinkomen te hebben. Wat mensen juist de zekerheid geeft, waar je door kansen krijgt, waardoor je zelf opeten zelfs. Ja, maar wat springt er dan allemaal naar binnen? Vervolgens, als ik kijk naar een basisinkomen, moet ik kijken naar vrijheid voor mensen om te zorgen dat ze hun talenten, hun kennis, hun ervaring kunnen inzetten. Dat is waar ik ook in de Tweede Kamer destijds voor gevochten heb en nog gewoon blijven vechten. En dat doen we met elkaar. Invoering van een basisinkomen is altijd afhankelijk van de machthebbers. We kunnen met elkaar zeggen, ja, het moet komen. Maar als de regering niet wil, als de Tweede Kamer het niet wil, dan gebeurt het niet. De machthebbers, die moeten we op een gegeven moment overhalen. En als machthebbers zie je op dit moment dat ze allemaal vrijheidsbeperkingen juist opleggen. Niet de vrijheid bevorderen, maar vrijheidsbeperkingen opleggen. Met maatregelen die de burgers gaan controleren, waar op een gegeven moment je kijkt dat het niet de coronavirus is wat je vrijheid beperkt, maar dat de regering is die de vrijheid beperkt. Die maakt uiteindelijk de maatregelen. En die verschillen per land. Deze regering maakt maatregelen om die vrijheid te beperken. Met als gevolg werkloosheid, faillissementen, allerlei culturele afbraak. We hebben het net gehoord. Mensen die in de bijstand gedrukt worden gewoon. Mensen die op een gegeven moment vereenzamen. Ouderen, kwetsbaren. Kortom, vrijheidsbeperkingen, ook op je onnatuurlijk gedrag, wat je helemaal weggehaald wordt. Maar het goede nieuws is, als de regering onze vrijheden kunt afpakken, kan de regering ons ook vrijheden geven. En de vrijheden geven, daar gaat het natuurlijk om wat we de volgende keer te doen. Zorg ervoor dat mensen geld hebben om een bestaanszekerheid te hebben, om daarmee ook eigen keuzes te kunnen maken. Niet als een middel. Begrijp dat goed, basisinkomen is niet een middel, maar is een doel. En het doel is een vrijheid. Een vrijheidsdoel wat we allemaal moeten nastreven. En daar gaat het om en het is dan onvoorwaardelijk. En niet zoiets simpels als op het moment een eenmalige zorgbonus. Prima en voor iedereen. Maar het is heel beperkt en eenmalig.
Iedereen levert een bijdrage aan deze samenleving. Iedereen is onmisbaar. En iedereen verdient dus ook een basisinkomen. Iedereen dient een bedrag. En vergis je niet, als we met elkaar ook inzetten voor deze samenleving, dan krijgen we ook een opbrengst. De winst van de samenleving wordt betaald door de belastingen. Iedereen betaalt zijn belasting. Als we nou die belastingen, die gebruiken voor collectieve doelen, wegen, scholen, ziekenhuizen, nou noem maar op, de politie, noem maar op, daar gebruik ik het geld voor. Maar wat gaan we nou doen? We gaan ook een deel van die belastingopbrengsten delen met elkaar. De winst van de samenleving delen om daarmee de vrijheid te krijgen. Een soort dividend uitkering, waardoor we met elkaar een vrijheidsdividend krijgen. Iedereen kan dan zelf bepalen wat je ermee gaat doen. En daar gaat het om. Als ik kijk naar bijvoorbeeld in 2019, nou, de opbrengsten van BTW, vermogensbelasting, winstbelasting. We kunnen